Duw maar op play. Pielke naar rechts. Ja, hou hem op zijn pens, Tony. Hou hem op zijn pens. Hey, hoppé. Du hebt schon dein wie Auto bij je stem, wie een trucktrapper. En als ze dan de show nu thuis ruikt net wie een gelijmde DSM. Allemaal! Valderie, Valerie! Valdera, Valdera! Valderie, Valerie! Valdera, Valderie, Valerie! Valdera, Valdera! ruikt net wie een gelijmde DSM. Du geest met de bus, du krauwt ze de fiets. En brengt hem nooit meer terug. Zolang als du Mariatse kent, dan kent die een dag niet stuk. Nog een keer! Valerie, Valerie! Valdera, Valdera! Valerie, Valerie! Valdera, Valerie, Valerie! Valdera, Valdera! kent die een dag En niet die solo! Apfelkornrooi oren, varkensnaas. Spekbroodbonen, soepeknoop, frisse bloemen in een vaas. Nog een keer! Valerie, Valerie! Valdera, Valerie, Valdera, Valerie, Valdera, frisse bloemen in een vaas. Dankjewel. We schakelen even over de gans gaat angst. We gaan naar heel Holland bakt en verwonderen ons terug dat die kut-Hollanders aan allerlei culinaire hoogtepunten aandacht besteed hebben. Behalve aan dat ultieme Limburgse gerecht van uiterste, geserveerd op koffietafel, bij crematie, bij begrafenis, bij duipfeest en op de kermis. Allemaal goedenavond, doe maar op play. Ik moet nu even scoren. Willen een nieuwe shot. Ik moet nu even trippen. Want deze griezen vult zich rot. Ik moet nu even blowen. Maar ik hoef geen shit. Dan gaat het eens veel beter. Proeven zonder pit. Oké, dan gaan we met z'n allen. Ik wil met slagroom. Alleen een glas, geen koorsten. Klappen! Want de kroon is zo zwaar. Ik ook. Sterker dan Kashmir shit. En zich daarvan gebroken. Dat deze jong zich weer aan vindt. Het hij weer klaar ogen. Hij vult zich aan, oké. Geen last van cold turkey. Dat ligt dagstrop in de wc. Oké, dan gaan we weer met z'n allen. Kom je zeggen. Ik wil P. F. U. M. Vrouw. 1, 2, 3, 4. Ik wat. En lees een stuk met slagroom. Alleen de glas, geen koorsten. Toddy,
Solo, solo, solo. In E, er staat in E, zit ze in D. Zit ze in D. Alleen ik was geen kosten. Klappen! Hey, chic dat je hem nog goos. We gaan even een Alzheimer-test doen middag. Ik denk misschien voor de helft van de jullie wat hier zijn, is dat... zegt dat niks. We noemen het gewit naar 21 mei 1983. Ik weet niet of ze toen al seksueel actief was. 21 mei 1983 ze stonden we als amateurbandje Janse Bagge, wat we altijd gebleven zijn, amateurs. Stonden we op Pinkpop. We mochten beginnen om 10 uur. Vergeet het nooit, ik vrekte van de zenuwen. Na ons komen Arno Hintjes, de Belg van TC Matic, van oelalala, Arno is dood. Daarna komt Gary Moore, dat is dood. Daarna komen Nena, 99, geloof van ons, die leeft nog. Man at Work in Australië leven ook nog. Doe maar, sloot af, Henny Vrienden is dood. Daarom eigenlijk voor al die artiesten wat veel ons geweest zijn zo net en die nog na ons komen optreden met die van Janse Bagge is niet zo'n risico. Maar nummer 1983, denk eraan met wij vrienden ze toen, met wij woorden ze toen wel gelukkig. De geboorte. Och, opschupper doen we. Dadelijk hebben we het liesje, dadelijk had er het liesje genoemd. Maar wij doen een opschupper. Anita, Marij, Mirjam, Karin. Nee, dat is Doe maar, toch? Oh, hoor, kerel. Nee, maar... Doe maar op play, dan Doe gaan maar we. op play. 1983. Daarna komen ze. Rouwenijzen, Valsplat, Effenplat, WW-band. Marie is het met Begoos. Nummer 8 in Nederland. 15 in België. Hopzak geschreven. Hey! En wie houdt met de kerel? Wie houdt met dit zin? Hey! En nou weer gek. Perspectieven voor de toekomst, weer 0,0. Al hebben ze nog bezweden, de universitaire bul. Al beste onderwijzer, bankwerker, psycholoog. De komende jaren waarschijnlijk werkeloos. Du moest solliciteren. Solliciteren. Op zijn aangeschreven. 74 brieven. Op zijn aangeschreven. 74 brieven. Op zijn aangeschreven. Schreef daarop nu. Hey jongens en meisjes, die eruit, dus ik het zag opgenomen. Ik ga het even mitzingen. Daar gaan we. Ja. Da, ja, da, da, da. Hey, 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 hey. Da, ja, da. Oh, Hey! De dag begint met slapen, tot een uur of 10. Koekentje te gezet, of dan de ergens banen zien. Veel vies tegen, sleepsgas van de dag. Vult zich tot de roer, zenuwen op de maag. Maar dan moest solliciteren. Solliciteren! Heb ze dan geschreven? 74 brieven. Heb ze dan geschreven? 74 brieven. Heb ze dan geschreven? Schreef daarop nu. Oké, dan komen ze bij die truiten die zo zacht opgenomen zijn. Dan gaan we met z'n allen. Ja. Da, ja, da, da, da. Hey, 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 hey. Da, ja, da, da. Oh, hey! Schoons is pas weer wie de sociale dienst in de zwabbelste keer vulste weer de brede. Zwart werk is niet stiekem, af en toe. Mijn jonkie goed, want ook de controleur kijk toe. Maar doe maar solliciteren. Solliciteren. Heb ze dan geschreven? 74 brieven. Heb ze dan geschreven? 74 brieven. Heb ze dan geschreven? Schreef daarop nu. Oké, Parkstad, je weet wat ik te doen steeds. Dan komen ze de truiten zingen. Ja, ja, da, da, da. Hey, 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 hey. Da, ja, da, da.
Zitten ze in de Parkstad, begint ze pas te leven. Doe kijkt eens rondjes, niet ergens gaat te beleven. Je gaat dan frutten tent, een shawarma tent. Of kijken naar die twee ouwe van de Janse Bakkerband. Solliciteren, solliciteren. Op ze nou geschreven, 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 schreef maar op nu. Hoi, en een serie Wasselovend. Hoi. Een fijne Wasselovend. Wow, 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 ja, la, la, la. Ja, ja, la, la, la. Hey, hey.